Hey! Hey, dag Evelien. Je bent genomineerd voor onze Vla Awards. Dus vandaag Super. deze lekkere fly. Dank u wel. Alsjeblieft. Kom erin. Dank u wel. Bij B&B La Miniera ontvangen we al onze gasten met hart en ziel. En dit op wandelafstand van het mooie Nationale Park Hoge Kempen. Bij ons wordt elke overnachting persoonlijk aangepakt. Of je nu komt om te wandelen, te fietsen, na een huwelijksfeest, op het Torpark. Ik probeer iedereen met een persoonlijke touch te ontvangen. Waarom moeten de mensen op jouw uitlating stemmen? Ik spendeer heel veel tijd aan de voorbereiding voor de warme en de persoonlijke ontvangst. En als mensen dat zelf eens willen ervaren, dan moeten ze zeker eens langskomen. Ze zijn altijd welkom. Het is een herinnering aan La Miniera, het lampenmeisje. En dan ga ik u ook nog een limoncello meegeven. Dank u wel, het gaat smaken. Verfrissend, hè? Dank u.